Ter herdenking van het 15-jarig zelfbestuurschap van Sumbawa vond een indrukwekkende huldiging plaats van sultan Mohammed Kaharuddin. Gezeten naast zijn echtgenote, terwijl voor hem zijn beide kinderen een plaatsje hebben, ontvangt de sultan in zijn astana de leden van zijn kabinet, de districtshoofden en de andere vertegenwoordigers van het eiland Sumbawa. Ieder is gestoken in het officiële Adat-kostuum, dat rijk met goud en zilver draagt. De sultan wordt toegelaten door zijn eerste minister en door de resident van Timor en onderhorigheden. Daarna worden verschillende hoofden in een krisdans hulde gebracht aan de zelfbestuurder. Waarin eveneens bij